Bolzert die gaat wraak nemen. Maar heel zijn protesten die er gewoon had, dus die wordt je het eerste. Grauw wordt tweede. En Albert Visser die wordt derde. Dat maat. Nou, dat maat, dat hij mij beloofd. En hij heeft mij beloofd, dus ik zet hem op het derde plakje. En dan neem je zien hoe het maar de punten uitkomt. Dan ben ik benijd. Dat mag ik even op een film. Jawai! Ik ga alleen maar in mijn herinnering weer waarom. En 44 juni weer de oprichtingsdag van de SKS. Maar oude paken Douwe Visser uit Koudem die schreeuwde een Klaas Kingma een briefje. Ik kan net komen, want ik kan net een fiets bezetten. Die kreeg net de oorlog. Op deze dag, Joert, worden zijn pakensissers de kampioenen. Douwe Visser met Snits wordt de kampioen. Douwe van Jappie. Douwe van Albert die wordt met grauw tweede. En die had Douwe van Tijk ik nog aan boord. En de trede in boende Albert van Jappie, die zal wel treden worden in het klassement. En dan hier het Paken Douwe en Beppe Trinsje, die hier heel graag Joert wezen wonen. En dan hier er vast wel een fiets west om hierheen te rijden. Het koel wel wat vlotter op de kotter. De startlijn leidt erin. En toen weet ik je wien. Goeien en welkom bij het laatste scootjesjournaal wat betreft de SKS op de slotdag hier op de Snitsermar. Dat we vanzelfs heel graag een mooie zielerij hebben wonen, maar het kwam er uiteindelijk net van. De kampioen wie al bekend, de nummers 2 en 3 binnen Grauw en de Jouwer. Dat is nou bekend nadat er net zield is. We hebben aanste verbinding met het volkskip van Snits, want daar is het vanzelfs feest. Uw verslagjouwer Albert Jensma is daar en zal daar met de mensen praten. En hier bij Klaas en mij zit Berend Mink van de Hele Mannen. Met hem praten we over zijn eigen kampioenschap en over dat SKS-kampioenschap 2013 in het algemeen. En geld, die hebben wij ik naar het volkskip van Snits gestuurd, want die zal daar even een mooi lied ten gehore brengen. Nou ja, geen wedstrijd. Maar wat ik al eens eerder zei heb dit hier, er is altijd een wedstrijdverslag. Een verslag van een lange midje, wat uiteindelijk heel kwart wie zelfs. De start lag er al in, maar die waren er na 7 minuten uitsketten. En toen weer de Wienik helemaal op. Die er van de morgen zo mooi over die marlei. Je zou je lemmer, je zou je de jouren. Het is een triest geval vanzelf. De skippers die moesten lang wachten. Nou, Mohamed Amsterdam die had een wier te handdoek komen hollen. Berend wuift alvast even. En die weet dat er Joen nog een taak te wachten had om met Klaas Jansma een nuttig gesprek te hebben over scootjesiel 2013. Maar er zit natuurlijk, hij weet dat ik net al te volle in dat scootjesiel, omdat we te vaak op de omstandigheden wachten moesten. Een gele vlag op een startskip. De commissie die het helemaal niks doet. En de turen die het delgienen. En maar wachtje. Komt er ik nog mooi waar. Want je moet tot een uur of jouwer wel alle gelegenheid gaan om te starten verzet. Nou, dan wordt er op een gegeven moment al starten. Dat is helemaal varrelkwar.
liep het wel. Maar nee, die werd er weer uitschet. Maar dan is het helemaal verkeerd. Nou, dan de boeien maar even verliezen. Maar die man doggen neer. Dat wordt wel heel lang elke keer van het alles weer lei. En de commissie die ziet maar te praten. Kars Doeverans die praat hier in Jonker de man die in de mobielefoon praat van zullen we dit even doen, zullen we dat even doen. Maar ja, de wien die rommen hult niet meer en die rommen hult niet meer. En dan moest er weer een orenroute in en weer een orenroute in. Ik geloof dat het wel 6 routes op steen hadden. En ja, hij shot het dan ik net meer zitten. Nou, dan komt er al een startje. Startje dat liep er aardig in te lezen. Op dat moment is de wien ik nog wel goed. Maar ja, dan show je het. Misschien had het wel dienen om de boel te pesten, de oude visser van Snits. Maar hij is eerste partij en dan denk je die oren er maar weer heen. En dan wordt de starter vanzelfs uitsketten. En dan is er helemaal geen start meer. De reerde bal hangt. En dat betekent dat er weer wachten wordt. Want de wien is weer rommen. En er moet weer de ton verlijn worden. En er moet weer de ton verlijn worden. Even een schijn met je stokje, met dat tritsje erom. Hoe gaat de wien precies? Weer bijlezen en weer ouwen. Dan de ton nu uiteindelijk toch maar verliezen. Dat ze op het goede plak komen. Ja, en dat dan alles helemaal op het goede plak lijkt, dan is het haast fjouwe roeren. Dat gaan ze op de scootjes al even roppen verzels. En de commissie die wiest, maar die helpt dan uiteindelijk de vlag op. Die zei van dat de wedstrijd er uitschetten wordt. En dus is Douwe Visser van Grauw de tweede man in het klassement. Is blij met het tweede plakje? Jawel, natuurlijk wel. Maar hij is vanmiddag al een keer op van sirup. Ja, zit op de wel zielen natuurlijk. Zielen. Dat is leuk. We gaan je graag naar een mooie wedstrijd, weer mooi waar. Maar ja, met deze omstandigheden is het weer heel moeilijk. En nou valt de wien ik weer fut, dus het is niet anders. Maar we hier nog wel even het tweede plakje met Jouwer en Albert. Dat is hartstikke leuk geweest. Snits weer toch net te pakken. Maar het weer, ja, er is heel mooi wien geweest. Dus ja, dan gaan we heel graag zielen natuurlijk. En dan was het van het winter aan het werk, hè? Maar dan was die neef toch eens een keer pakken. Hè? Ja, bliksem. We hebben van hier geprobeerd en wen het. En ik moet bij de commissie Grauw, volgens mij moet ik fulltime in dienst. Want ik heb het eerste druk met mijn orenwerk, maar daar moet ik me mee ophouden. Ik moet maar een fulltime baaier hebben. Dan gaan wij in februari. Ik kan er niet wat verwieten. Dat is de wien die rammen, die goede maar uit. Ja, de meeste gelukkig goede maal is het. Dus ja, dat is jammer. Had je nou vrij hier voor het seizoen, de wust vierde? Hier zijn ja? Nou, ik begin nu wel bij de top 4. Dus uw doelstelling is wel een beetje heller, maar ja, dan staat er hierbij binnen. Dan worden we elkaar even zielen. Hè? Stom, hè, zo'n eerste wedstrijd. Ja, nou, ja, jammer gewoon. Jammer. Kun je even scalen op die commissie? Nee, die mensen doen hun best. En dat is hartstikke moeilijk. En de beste stuurlui staan altijd aan wal, zeg ik. Hè? Oké, heel verzinnen. Dank u wel. Ja, we ben ik al tevreden met vierde plak, maar het redden weer leuk geweest. En het kampioen ook mooi, maar ja. Even was hij nog. Even was hij nog. Oké. Ja, en de kampioen nog mooier, alhoewel wat er dan na de wedstrijd gebeurt van zo'n kampioen. Dan komen er al je meisjes aan boord met blommen. De passer komt aan boord, de fotografen. En dan had je de oor t-shirt aan doen. Daar staat op dat je kampioen bent, dat wist niet al. Nou, de bril maar weer opdouwen en dan kent het met Sjen hoe het zit. Sigaar is on. En dan wuiven we naar dat 1000-koppige publiek, want morgen begint de Snitswieker, dus het ben al jaar. Maar dit is het eigen skip natuurlijk van Jappie Visser. En dit is het publiek wat er in Snits in grote getalen wie en spietig nog geen wedstrijd zegt, maar dus wel de kampioenen. Dan komt de commissaris aan boord. Hey, van harte lokbeest, hè? Uiteraard de kampioen.
Maar het spijt is dat het nou op deze wijze op moet rennen. Ja, dat is heel jammer. Dat is heel jammer. Maar het is een beetje exemplarisch voor dit hier. Ja, dat is waar. Dat is weer. Het is heel erg wisselvallig. Dan wel hele hurdewien, dan wel lichtvaart. Dus, Maar net een van het er ook eentje. Ja. Die een geweldige zielerij. Het mag niet mooi waar. Dan is het alleen maar mooi waar met sensie te zitten, no? ja, dat is in ieder geval van alles wat er omheen zit, is een prachtig. Daarom. Jammer dat die wedstrijd net terug doen. Maar jammer. Nou, dan maak je er even voor de feest aan. Ik ga even naar jouw man daar. Doe je dat? Dankjewel. Van harte, hè? Want die kreeg ik een slokje verzels. En die bemanning, die koerde Nij helemaal mooi juichen. Voor die ene man die het achterop stiert, Douwe Visser. 25 jaar skipper op de Snekerpan. 8 keer kampioen. Ja, het klassement. Snits dus in grauw 2 de jouwer treden drachten. We zeggen Albert Visser al, die waard vierde. Jenne wordt vijfde, Bolzet wordt zegde. De Lemmer, Zonde, achtste wordt het Jereveen. Langwar is nieuwende worden tiende. De hele mannen en dan op het 11e plak Ljouwert. De Zuidwesthoeken wordt 12e. Tretjende wordt zijn. En het lieke zo mooi de eerste weken, maar het het hem net rozetten. Huzem, 14e. En zij is het. 10e plak binnen Mink. Teleurstellend. Teleurstellend. Ja. Maar eerst die dag van Joert. Klaas die het hem zitten opwinnen. Want hij zei de koe wil zield worden. Nou, dat hik ik zou hopen, maar ja, Onyx is voor u is ik een anticlimax. Juist er een keer Elvingen op water en oerzaaien op het skip zeg maar. En nou, het neemt van jezelf ook een soort. Maar ja, het publiek is het lekker goed. Ja, maar koe het Slopen. echt net? Nou, op een stuit wel. Hè. Een mooi Ja. koeltje, een mooi startje. En, maar dan winnen we te volle te betiet, denk ik. Maar dat kan wij niet zien. Nee. Hè, maar ja, op een stuitkist, ik zei, nou ja... Hoppakee. Ja, door dan Toch? die het echtste te betiet binnen, hellen die dan weer waarom? Ja. Ja, maar Ja. daar wist net bij. Nee, dat zou het niet. Nee. Oh. Nee, Nee, maar dat zoest doen we dan dan, wel- zei de voorzitter van de wedstrijd. Maar leiding. dat En zou ze dan wel zeggen. Van nou, lid maar gaan. Nou, dat juist ik zei de tweede start. De eerste start wat eruit knalt. In een hartstikke goede start. Tweede, nou, wat iets voorzichtiger. Nou, om eens heen en weer zagen te betiet. En het wordt troszield. Ja. Dus zien we weer, zitten we weer in een verdomhoeken, zeg maar. En dat hebben we dit hier eigenlijk als helemaal Maar dan te wordt vaak beleefd. ja, maar dan wordt het te bot vasthouden aan de regels. Zo van nou ja, nee, Nou, al hele valse start. Nou maar ja, dan dat geven is we weg. 15,49 uur of zo. Daarna mag ze net meer starten. Dus ze komen al in tijd niet. Omdat hij weer naar fjouwen komt. Maar ja, Bernd, er is natuurlijk zo dat ik ze kennen. Accepteer dan eens dat een wedstrijd net voor het klassement geldt. En dan kan je ook gewoon zielen. Dan gaan we op een Veenhoop zielen kennen. Dan gaan we op der Henne zielen kennen. Dan gaan we Jejo zielen kennen in het publiek. is echt voor het Dat publiek. is voor hem toch Ja, echt dat is ik leuker. voor het publiek. Hè. Je hoort vond het ik wat sneu na de tijd toen het ruitsketten waren. Ik hier wel graag in sleepte mat rondwandelen om het publiek. Ja, Hè, wij, ik Maar zie- voor diezelf toch ik? Ja, want het is... maar waarom gebeurt dat dan net, Berend? Nou ja, dat is meteen georganiseerd worden. Dat is hem. En waar moet dat organiseren dan? In dit geval, ik denk die sleepbord van de SKS. Hey, Nee, maar zijn net die- slepen. Nee, maar gewoon Maar een gewoon wedstrijd. even Je lekker- Ja, doet maar gewoon- later toen we uitskijken, nou, na de tijd, iedereen wie meer. Nee, Gewoon maar amper zien. bij het hoe jij wat draaien doet er wel win weer. Ja, En dan maar- staat er een ja, beetje ja, oors en dan ja. zeg ik, nou, start dan. Ja, maar ja, van de andere kant het in competitie en iedereen... Nee, maar dan doe dan die competitie die keer net. Nee. Ziel En dan hoe is gewoon. het dan? Was dan... Zielen. Maar dat van tevoren weet of net? Die jury zei, dit is nou zulke nieuwe omstandigheden. Nou, dan kan je het maar eens bepalen. Ja, Dat maar is- kan je dat zeggen. Ja, dan kun je- je Maar hebt kan in dat zeggen. palaver kun je En dan steeds van, nou, dit doen we. willen wij met alle plezier 2 uur zielen. Juist. Ja. Nou, En dan ben altijd, je eruit. ja, en altijd net eerlijk is, maar zei, hij telt net telt voor het net. klassement. Maar dan hebben we het Ja, allemaal het publiek ziel. had betalen, het publiek is hier en wij zijn de energie, ik weet. Ja. Juist. En, Ja. en ik hier de communicatie, het idee dat het publiek Ja, dat weet zien wij net wat net, er dat zien wij gebeurt. net, dat weet ik. Maar Jem dan, Juster, dan ben je toch heel Ja, blauw. juist, dat wil ik helemaal geren. Echt hier. En ja, dan is het net best op zijn achterdek van zijn scootje. En dan ken ik net zo goed zwemmen, dus ik wil ik net oud wist. Ah, nee. Nee. Dat duwt ik net. Maar- Maar van- het kan dus wel oors, maar dan moet er oors bepaald worden dat bepaalde wedstrijden gewoon net voor het klassement gelden. Ja, En dan kan je toch zielen.
Ja, nou, dat maakt Van Winter maar hoe gaan. Want, maar ja, Van Winter houdt al smoor ook over ons. Je moet er wel ja, over dit de is soort eigenlijk een heel inderdaad apart hebben. seizoen. En Ja. voor u qua resultaat, ik nog zeer onbevredigend. Ja. Ik ben En wel hij blij. heeft Ja, een goede adviseur. Ja, nee, Ja, maar daar komen nou, we dadelijk. tuurlijk, Want ik wil toch nog even hoe dit verhaal van dit kampioenschap van de SKS. Vorige Ja. week hier is er echt behoorlijke kritiek op een aantal ja, zaken. ja. Ja. Het roe net. Nee, wij zelf ook fouten maken hè? En vaak te voorzichtig bij de start. En dat is, nou ja, je hoort het daar dodelijk. Maar het voort bij de heekste tonnen erbij werden. Ja. Maar ja, als het en daar ben wij natuurlijk meesters in klaar, dus zelf rekening. Ja. Hier de Veenhoop telt, lijn we tweede. Hier Ter Henne telt, lijn we eerste. Maar ja, zo werkt het natuurlijk net. Nee. Dat win ik in wedstrijd. Maar wat Maar- zijn de zaken die je van het winter echt op agenda hebben willen? Nou, dat gaat meer de lokale wedstrijdcommissies. En dat er, nou ja, dat eigenlijk goed gestuurd wordt. Of Eigenlijk door maar hunzelf, of door een externe man. Want Een dat zie je externe net goed. persoon moet het Ja. gewoon sturen. Want dat Ja. zie je echt net goed, dit hier. Denk ik net, nee. Maar en ik zei erbij, wij doen ook rustig het best. En ja, de lokale mensen ik. Hè, want Ja. wat zijn ik? Ik trof een famke uit wat zijn. Uit de organiserend comité. Die krijgen 2 wedstrijden op 10 in een neus op een bladje druk. Ja. Ze zijn eigenlijk de vrijwilligers waren. Ja, ja, ja. Dus dat hing het meer achter. Alle hè? moeilijke dingen. Wij praten dadelijk verder, want we hebben een kampioen. Helaas voor jou, dat is het net. Maar het is Van Douwe harte Visser. gegund, ja. Ja, van harte gegund door Douwe Visser. Ik weet net, ik leeuw Douwe is zelf al op weg naar Snits, want Iepening van de Snitsweekend met het scootje voorop. Maar Albert Jensma, Douwe bist op dat volskip. Bij waar bist u daar en is de stemming ik feestelijk? Nou nee, de stemming is helemaal niet feestelijk. De stemming is lekker feestelijk. Ja, ik versteer die helemaal in. Nee, maar ik dacht misschien hij het door dat die wedstrijd hier net trok en dat het daarom feestelijk is. Nee, het is hier feestelijk. Alleen dat vanmiddag wie je nog volle meer meesken. Toen kapseisde de boord haast. Toen hier de dikkie van de werfclub die weer. En het scootje is nou ik voort, want ja, die mat nou in vlootschouw en de meesten die matten daar miljoenen gong op de dingen op te tuigen. En daarom is de skipper er ik net. Maar ik heb wel 2 bemanningsleden, of eigenlijk 2 bevrouwingsleden binnen dat. Marije Faber en Dini Visser. Marije, dat is de adviseur. Hier je smoor het vreselijk in dat je hem nou net voor eigen publiek even knallen kon. Ja, dat is wel jammer, ja. We gaan graag willen zielen. Maar ja, dat is net oors. Het is net oors. Nee, de wien die zakte eruit en daarna ging je nog eenmaal draaien. En het, ja, duidelijke beslissing van het comité, maar wel heel zonde, ja. Ik zie het er onder ronden en ik denk van, nou, dat is een baadswien. Ja, Waarom zien mooi. die mensen nog net? En ik denk dat al die mensen dat ik tocht hebben. Ja, wie een mooi winst. Maar ja, hij draaide wel. Hij ging echt van oost naar zuidoost, naar zuid en weer naar het zuidwesten, loophaast. Dus ja, dan is het heel moeilijk voor het comité om een goede baan erin te lezen. Hoe is dan de stemming op boord, Dini? Ja, gelaten. Je wacht al hier het moment gewoon aan. Maar ja, we zeggen aan boord ik al hier wel dat het net kan. En ja, warm. En dus ze nou dan maar even op boord. En even maar wat wetter gooien naar de oren skip en weer waarom. En ja, je moet je wat bezig houden dan. Maar je keert net echt los. Wat is eigenlijk die kick van dit zielen op dit skip? Nou, vooral mijn team. Ben wij lang aan het trainen. En als we in je lijn zitten en dan in zulke wedstrijden, dat het dan lukt, wat je bedacht hebben machinaal, dat is wel echt de kick. Is dat alleen nog dit skip? Of is dat alleen nog op dit skip? Of tenminste, ja, je presteren heel behoorlijk. Ja, maar uw team, maar deze meesten, maar wie we nou samen winnen op dit skip, ja. Ja. Jas Verdijk? Ja, zeker. Dat is, voor mij is het natuurlijk bijzonder. Ik dacht het maar mijn hele familie. Hè? Net alleen nog bij ons aan boord, maar we strijden, mijn neefjes en nichtjes en achterneven en nichten. Dus dat maakt het voor ons heel speciaal. Ja. En wat gebeurt er nou? Het feestteam? Jazeker. Ja. Prijsdrieking. En we zullen naar de vlootschouw. En Ja, we er gebeurt even van naar alles. Ja, en morgen ik nog in de stadhuis toen. Dus, dan op vakantie? Ja, ik moet werken. Ja, ik heb een weekje rust. Hartstikke gefeliciteerd met het kampioenschap en bedankt. Dankjewel. De stemming is vreselijk feestelijk bij de Snitserpan. Hoe feestelijk is de stemming eigenlijk op de hele mannen? Bist zwier teleurgesteld door de prestaties? Nou, nee, ja. Tuurlijk, wel om het in de plakje.
Maar we gaan ook redelijk het best dingen. En eigenlijk zeg ik, ja, we deze tweede week heb ik het dan een beetje op, jong. Want ja, er zit je meer in. 5e is het beste plakje geweest. Nou ja, normaal zie ik altijd wel een keer bij de eerste draaien. Maar dit hier zit het er net in. En waarom zit het er net in? Concurrentie is zo goed. En ja, wij hadden al wat... ja, bij bepaalde dingen hebben we net goed zield. Wij hebben min starten altijd. Nou ja, dat is al dodelijk. Maar leidt hem dat dan niet zelf? Wat die Ja, adviseur, Harry Amsterdam? Combinatie. Ja, nee, ja, dat laat me mezelf. Ik stuur dat schip. Ja, maar dat er is is een nog... adviseur. Ja. En dat is net de minste. Nee, zeker niet. Harry Amsterdam. Nee. Hoe heeft de muts uit, Berend? Nou, dat is heel makkelijk. Wij winters tref ik Harry Amsterdam heel soort bij Jelle Talsma. We gaan samen naar het oude dorp Grauw. Het beurtskipje wat vroeger tussen Grauw en Leeuwarden en later van Hilpen naar Snits. En nou, dan treffen we zo. En dan ben we, en Tony Brundel zit er ook bij, de IFK'er, kampioen zelfs. En dan ben we de hele jongen aan het scootjes zien. Dan van het ene komt horen. En dan, nou ja, maar ik een bepaalde klik ha. En dit hier, ja, ben we verteerd bij elkaar. En ja, het was hartstikke goed zield en leuk zield, maar net goed. In klassement net. Nee. Je hebt helemaal net goed zield. Nee, waardeloos. Maar is dat nou de bemanning of dat schip? Combinatie. Of Harry? En ik reken het mezelf om, want ik trim dat schip, ik maak het schip clear, ik stel de bemanning samen, ik vraag de adviseur. En ja, het komt er dit hier even uit. En iedereen zou het misschien, haha, wat leuk, maar van de andere kant, ben een heel zo, die gaan het goed ziel. Maar de eerste traaien, de ik voor het zijn. Dat ben Grauw, want daar heb ik zelf op ziel, dat weet ik, dat schip get hut. Dat is Snits en dat is de Bolzwart. Ik dacht voor dit hier, die kunnen we net haar. Maar dan komt een hele groep. En dan ben wij er ook bij. En dat is even het slagen. Maar doet je dat schip zo'n centimeter langer maken. Doe toch, nou is het haast het grootste scootje. Nou kijk hem. En dat is helemaal niks worden. Maar mag ik een domme vraag stellen? Ja. Zandje een centimeter. Ja, dat is niks. Ja. Lang genoeg om een band te verwekken. Ja. Klaas. Ja. Nou ja, het gaat hem om een centimeters. Ja, maar een centimeter voor zo'n groot scootje. En ik hou... Bij mezelf, ik neem één keer de naam Philips. Die had er aan mij werken en het had een enorm soort geldkassen. En ja, dat laat een super schip. Maar het komt er even uit. Dus we moeten van hier de oefencampagne gewoon aanpakken. Ik kan heel soort oefenen bij Grauw en omstreken. Alleenig. En we gaan naar de raket. Nou ja. Ja, maar trom in werk, dat zou Douwe Vis van Grauw krijgt ik. Die ken ik een heel soort net om zijn werk. Maar trom in werk ken ik die sprintwedstrijden in de waan, dat drok ze tijd voor u. En dan ken ik alleen maar een honderd zielen. Nee. Maar van hier maakt dat alles regelen. Ja. Want je maakt spanningspartners zien. Dan moest er altijd bij wezen. Precies. En alles blijft zo erachter. Ja. Maar wat kan er onder het schip gebeuren om het nog beter te maken? Dat schip is prima. En misschien een zaaltje, weet ik het, of de Zweden fine-tunen. En haast er nog Harry bij die? Ik al weet het net, want Harry is wel wat een succesman, hè? Ja, zeker. Ja. Dus bloot hij wat... En loopt hij het ermee aan? Nou, daar gaan we over praten natuurlijk. En ik hoop dat we eruit komen op een of andere manier. Maar bepaalde dingen, ja. SKS is ik in IFKS. En SKS is ik in regenbogen. Maar ja, ik zie ook in sectiedraad en valken. Dan mag ik altijd weer omschakelen. Dus dat is... Maar het laat me beslist net aan Harry, het laat me aan mezelf. Ja. Ja. Nee. Kom nog gauw. Nee, het is wel wat. Maar nou heeft het vaak kampioen geweest. En nou zaken zo zaterdag er nog steeds een maast uit leiden. En dan is het dan de kwestie opladen. Nou, ik ben misschien wel wat te gedreven. Wat weet ik ervan? Overgemotiveerd. Ja, want ik meen en ik dat ik het altijd ken. Maar het blijkt wel dat dat net meer zit. En leidt hem dat nou, dat is nou ik wel toe druk. Heeft die Flo het verhoren? Ja. Hoe dan? Nou ja, op een stad laat iedereen al te plak. En voor hen, ik ben 2004 uitskijt, dan kost een plakje ziekje. Wie is altijd op tijd? En nu master wij dan nog het beste les. Zo goed ben die oren. Ja. Maar dan vies het nog wel leuk. En dat is mooi, hè. Als ik er aardigheid aan had, dan doe ik dit naar hier. Dus en dan vind ik niks meer aan, als ik uit. En dan nemen we mijn bijna toe. Dan nemen die bijna toe. Ja. Dat is opzet. Maar dat leidt voorlopig nog net in de planning. Op dit moment net, nee. We gaan weer even naar Snits. We gaan weer naar het valschip van Snits. We gaan naar Albert Jensma. Albert, waar is bij die steen?
Ik heb twee mannen van de Grut gehoord. En dat binnen de man met de dikke spierbal. En dat binnen Jan Visser en Rimmer van Netten. Jan, heb je hem daar een speciaal trainingsprogramma voor om die spierbal zo groot te krijgen? Nee, we trainen gewoon een soort. En ja, dan gaat dat vanzelf. Hè? Het is teamwork, dus ja, je moet een beetje trainen, man. Trainen soort, hè? Ja, een soort, dat valt te mij. 1 keer in de week ongeveer. Maar je bent wel heel betiet, ben je helemaal op het wetter, begreep ik juist. Ja, eind februari, begin maart, dan beginnen we. En dan wordt het vanzelf letter in de tijd, dan gaan we steeds meer trainen. Dus, je kent dat hartstikke goed, alleen nog één ding ken je hem net en dat is het zielen bij Windkracht 0. Ga je daar nou ook nog op trainen? Want ja, dat is eigenlijk wat je net goed kennen. Nou snap ik wel dat dat heel moeilijk is, maar... Ja, je probeert altijd nieuwe dingen eruit. Hè. Dit hier we hebben eerst training op starten en oren dingen. En ja, maar geen wien is gewoon moeilijk ziel. Dus een soort gelok. En ja, dat moet je op trainen. Ja. Hoe zie je hem waarom op dit kampioenschap? Het had een hele padkampioenschap natuurlijk, maar hele beetje win en een hele soort win. En ja, van alles mooi maken. En, maar wel heel apart. Dus ja, met een goed ouder ongelukkig. Maar je bent er eigenlijk op weer, hè? Want ja, in februari begin je helemaal en dan, ja, wat kan je dan nog gebeuren? Ja, je hoopt het beste, maar het hele voorseizoen hebben we een bult wien gehad. En wat, we hebben bang voor wien, dat gebeurt gewoon als je geen wien krijgt. Ja, en dan is het een beetje gelukzielerij. Dus de eerste paar dagen, ja, dan krijg je wie krijgt de vlagen wol, wie krijgt ze net. De kerst is net zijn zielen. De kerst kan het vertrainen eigenlijk. Dus, wat is voor jou de kick om op dit skip te werken? Ja, het mooiste is dat je met 14 verschillende mensen, die alle verschillende in het leven staan, dat je toch maximaal één doel verrekenen en bereiken kennen. Dat is het mooiste. Praat je hem nationaal hoor in de winter? Is er iets van teambeelding? Want je hebben wel een teambeelder van Boeten. Chris Heijnen. Nou ja, we praten er niet echt over, maar dat groeit gewoon langzamerhand in het team. En ja, op zich heet het net specifiek over. En de teambeelding dat valt op zich wel mee. Dus dat doen we net specifiek iets aan. Je gaat net nationaal nergens op een hei zitten te praten en dat soort dingen. Nee, wij praten van tevoren meestal wat het doel is. En ja, je hebt een paar doelen die je bereiken willen. En die gippen we helemaal uit en dan ja, daar maak je aan de slag. Dus ja, moeilijker is het net. Nee. En tak op die we met hetzelfde team in februari ervoor? Ja, we gingen mooi verder. Waarschijnlijk wel en daar hebben we een nieuwe uitdaging. Om beter mooi zacht waar om te gaan. Is het nou gebeurd voor hem? Ga je hem nou maar vakantie of hoe zit de dagen van morgen erin? We gaan al even een weekje op vakantie, maar ja, we zijn een paar wedstrijden en dan in het seizoen net zo vol meer. Maar dan beginnen we gewoon voor mijn volgende jaar verder. Er zijn altijd weer nieuwe dingen en je wil altijd weer beter en harde zielen. We willen gewoon mooi zielen emotioneel. Daar gaat het om. Ja, maar dat lijkt gewoon tussen nou, 6 maar in februari lijkt het stil weer. Nou, het lijkt het stil. In wezen beginnen alweer met het hier. Dus ja, we hopen eigenlijk dat we zeg maar, in de laatste wedstrijden die nog komen, zoals Roekepal races, dat je dan alweer beginnen kunnen met het nieuwe seizoen. Daar komt hier dan geen weg voor de hoofdprijs. Nou ja, we beginnen van mooi zielen. Emotioneel. Daar gaat het om. En uiteindelijk, als je mooi zielen, dan komt er vanzelf wat uit. Ideale wedstrijd zielen. Ja, dat is het mooiste. Ja. Hartstikke bedankt en gefeliciteerd. Dank u wel. Justo, ik naar hoe Douwe dat nou doet, hè, maar dat teambeelden enzovoort. Zul je hem naar mijn koor? Ja, maar dat wel op afstand natuurlijk. Zoals, wat doe je na je weken? Ik een man die zat nou lieket in mijn snitsweken zijn. En dan hoe dat zield wordt. En tijdens ook denk ik in bij die FK's. Hoe dat gaat, maar de vakken bezoek dan, de zaan bezoek dan. Hoe ze heen rennen of tactische dingen. Dat vind ik mooi, omdat ik wat te volgen. Ja. Want ja, je leert altijd. Ja, maar hij heeft toch wel een hele aparte manier. Het maakt stil, rustig aan boord. Het mag net bakboord, stuurboord roepen worden enzovoort. Heel goed. Zus je daar nou van hoe... Ja, zeker. Ja. Zo in de krant staat dat Snets 5 voor is op de oren. Ja. Dat lijkt me wat hoe drown. Ja. Maar misschien hier wel. Ja. Ja, dacht ik jou nou toen we daar stil aan te dobberen. Wij gingen wel eens naar Beieren, dat is het Duitse woud. Daar is 20 hier varieer. Ja. En dat is zo mooi. Nou, het Bebke op een trekker, die gaat op boord kijken. Wij zitten bij mij, we zijn hier al eens zo gek aan zin. Dat is heel los. Maar als je in de SK maadraaien was, ja, dan moet er andere dingen gebeuren. En maar misschien ik
nog strenger werden, want ik ben nog vrij streng, vind ik zelf. Maar dat is de aard van het beestje. Nou, gewoon in onsturen van de bemanning en iedereen zijn functies. Ja. Dit verslapt, eraf, hupsakee. We moeten verder, we moeten gaan met die banaan. En dat is een grote stap. Maar van de andere kant, ik kan heel mild werden, maar als je er binnen die 2 uur, dan moet het een gebeuren. Ja. En dat mat van, En ooit wordt het zien. en dat mat van alle kanten. Dat mat van van het schip, van mijzelf. En van de lokale commissies. Ja. En daar zal we het van Precies. 20 uur hebben. Ja. Maar de vraag is, hoe lang jouwt zichzelf nog om op de 10e plek om te gaan of 6 tot 2 jaar, ik hou ermee op? Dat is, als ik het dan leuk vind. Jawel. Ja. Ja. Dat draait het dan. Afhoren ze ze. Ja, als ik nou ja, dan is het raaskop. wachtje, dan was het raaskop. Nou, dat geven we net van u weer. Ik net van Hebben het er weer even over. De SKS daar zit kom ik erop. in de- Maar de zielerij gaat gewoon terug. Moon, IFKS, Ilke. Morgen de eerste wedstrijd van de IFKS bij Hilpen en die is verzels op de IJsselmar. De noordkant, dat ken het, want er staat met 10 centimeter wetter. Dat is jedder ijs als in oude haske. Maar aan de zuidkant heb ik een prachtig ziltwer en de meesten kennen op het dik schitterend zijn. Want Hilpen had maar één probleem en dat is in eigen haven. Daar kennen al die 6 scootjes van de IFKS nooit eens in. En dat vind ik nu weer, want het is dus een zeehaven, wie dat jet iets. De vikingen kwamen er al in vroeger tijden, want daar had die Hilpers nog altijd dat vreemde taaltje. Ja. Nou ja, het in het oors, die skippen moeten dan maar naar Staveren voor een deel en voor een deel blues lezen. Het is er altijd heel gezellig in Hilpen. Maar er is een ding morgen, er komt een stevige bries. Maar dat mag je net zeggen, een stevige bries. Dat mag je het Hilpers doen. Tokkabries. En een tokkenbries, dat betekent een windkracht 4 uit het zuidwesten bij 24 graden. Er is zinnen en bewolking. Nou, de SKS zit er haast op. Ik hou er nou mee op. Morgen zit mijn collega Arjen de Boer hier. Ik woon nog wel even het hele team hier op de boot. En dat ben de man van het lood. Dat binnen Steven en Martin. Dat binnen de camerameesken Thomas, Vince en René. Die het altijd in het bakje leidt. En van de montage Suzanne, Timo en Jolanda. Yveske voor de smink. En vanzelfs Jan Jelle en Albert bedanken voor de fantastische gearworking. Klaas, want wij binden net al in. Zij doggen voor al het werk. En nou geven we er uit mijn muziek. En waar kan dat oorswezen als geld op het valskip van de kampioen Snits. Een hele mooie IFKS-weekend. Makkers dat ik ons weet ze ken. Doe best wel iets van mijn noos, maar ik hou van die, ik wil met ons. Oh, maar ik voel het al van mij. Oh, maar ik voel het al van mij. Ik voel dat er een kool weer niet zotte malke voor mij. Het beste heer, dan droeg ik haar nij. En ik wil haar 40 keer op een dij. Romige volle op een dij. Romige volle op een dij. En blauw is de loft, rete roos en blauw mijn eigen ripinoos. Ben ik onder de beste dag, maar al de macht ik nog geen haar.